Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Zoals u ziet zitten we vanaf vandaag in een nieuw jasje. We hebben een mooie studio, maar we blijven u het allerlaatste nieuws van Curaçao en de omringende eilanden elke dag leveren. Elke doordeweekse dag van maandag tot en met vrijdag. Los daarvan hebben we in deze uitzending ook meer ruimte voor duiding, voor interviews, voor achtergronden. En vanaf vandaag is dat standaard bij het nieuwe Extra Journaal in het nieuwe jasje. Maar we blijven vers van de pers en we hopen dat u blijft kijken. Voormalig agent doodgeschoten. In de nacht van zaterdag op zondag vond er een ernstige situatie plaats bij Plaza Hariri. Daarbij is een 22-jarige voormalige agent doodgeschoten, Niven van Thijs. Dat heeft de politie bevestigd. Van Thijs was werkzaam bij het politiekorps op Sint Maarten en is daar vertrokken om aan de slag te kunnen gaan op Curaçao. Wat er precies heeft voorgevallen afgelopen weekend is niet duidelijk, maar tegelijkertijd is er ook een man met schotwonden bij het CMC binnengebracht. De zaak wordt verder onderzocht. De politie betreurt het overlijden van Thijs. RDK versnelt zoektocht. Er wordt al lang op gewacht. Een nieuwe operator voor de raffinaderij. Zoals bekend zijn gesprekken begin dit jaar afgebroken met de toenmalige gegadigden. Er wordt nu gekeken naar een nieuwe operator. Dat wordt allemaal in een versneld proces gebracht. Headhunters zijn aan de slag, allemaal om ervoor te zorgen dat er zo snel mogelijk een nieuwe operator komt. Dat heeft de RDK laten weten en we blijven het voor u in de gaten houden. Sylvania kijkt naar wachtlijsten. Minister van Financiën en tevens minister van Gezondheid, Javier Sylvania, heeft vandaag in de Extra gezegd dat hij speciale aandacht zal gaan besteden aan de lange wachtlijsten van specialisten. In dit geval gaat het vooral om specialisten op het gebied van ogen, waar mensen echt vele maanden moeten wachten. Sylvania is van plan hier iets aan te doen. Of het lukt weten we niet, maar hij heeft zich in ieder geval voorgenomen dit probleem aan te pakken. Agenten opgepakt voor diefstal. Een 38-jarige agente is dit weekend opgepakt. Zij wordt verdacht van valsheid in geschriften, bedreiging en diefstal. De zaak is heel gevoelig. De politie zit ermee in de maag. Nu wordt verder onderzocht wat de vrouw precies gedaan heeft. Voorlopig zit zij vast. Uitspraak belangrijk voor Enya. Op 6 juni vindt er een uitspraak plaats in het hoger beroep dat vorige week heeft plaatsgevonden tussen Hoensang Ansari en zijn bedrijf Parman International en aan de andere kant Enya. Die uitslag is, zoals de Extra vandaag schrijft, van groot belang over het voortbestaan van Enya. Er is heel veel geld van de rekening van Enya op de rekening van Parman terechtgekomen. Wat er nu precies gaat gebeuren is nog onduidelijk en daarom wordt er door iedereen met spanning uitgekeken naar de uitspraak op 6 juni. Dieven gebruiken garage. Op de Grebbeliniweg heeft de politie een oude garage binnengedrongen en daar allerlei gestolen auto's aangetroffen die ontmanteld worden omdat de dieven de onderdelen willen gebruiken om te verkopen of voor andere auto's. Het is een heel omkat systeem in een garage die eigenlijk niet meer in gebruik is. De politie is achter de plek gekomen vanwege het GPS-systeem. Er was een auto gestolen en de politie kon terugvinden waar de auto zich bevond en dat was aan de Grebbeliniweg. Virgil Wijngaarden, hij is de winnaar van Canta do Mayo 2023. Dat festival vond afgelopen week plaats. 3 voorrondes, zaterdagavond de grote finale en Wijngaarden kwam als de grote winnaar naar voren. Hij deed dat met zijn nummer Tata Pone Bomang. Een verzoek aan onze lieve Heer om zich te blijven ontfermen over Curaçao. Tata Pone Bomang Panos. Virgil van Wijngaarden, van harte gefeliciteerd. En dat was het belangrijkste nieuws. We gaan nu naar de advertenties. Ready for some delicioso combos? KFC has some finger-licking good ones.
cheque aqui. Chicken salad, biscuit, bote de água Dasani, of soft drink de 6 ounces para just $9.25. Got company? Go for this delicioso combo. 4 pide galinha, 4 chicken strips, 2 mashed potatoes for only $33.50. KFC's delicioso combos are finger-licking good. Heeft de noodklok geluid over het feit dat er veel duikscholen op Curaçao zijn die illegaal handelen. Ze betalen geen belasting, maar er zijn nog meer problemen met toeristen die kiezen voor duikscholen die niet geregistreerd zijn. We spraken erover met Hans Pleij van Curious to Dive en ook bestuurslid van Kasha. Dat probleem is best wel groot. Ik denk dat als je gaat kijken in zijn totaliteit heb je zoiets van tussen de 80 en de 100 duikscholen op het eiland die opereren. Daarbij zijn zijn duikscholen bij die bestaan uit 1 persoon. Er zijn ook duikscholen bij die uit meerdere personen bestaan, die met elkaar samenwerken op dat gebied. En ja, op het moment dat je dan geen belasting betaalt en niet ingeschreven staat, dan is dat natuurlijk een oneerlijke manier van geld verdienen. Want ze kunnen goedkoper aanbieden en de staatskas, daar komt het geld niet binnen. Nou, dat is dus het grote punt. Ze hebben geen overheid en omdat je geen overheid hebt zijn je prijzen veel lager. Ze kunnen veel lager gaan zitten in de prijzen en daardoor heb je geen eerlijke concurrentie ten opzichte van de bedrijven die wel belasting betalen en op een, we zeggen dan legaal of illegaal, maar eigenlijk zou het moeten zeggen meer op een zwarte manier of op een witte manier werken. Hans Pleij over het probleem van de zwart werkende duikscholen op Curaçao. Volgens hem wordt er wel gewerkt aan een oplossing. Zo is er maandelijks overleg met de overheid en andere instanties om te kijken hoe dergelijke problemen aangepakt kunnen worden. Ja, we hebben maandelijks een overleg met het ministerie van Financiën. En daar zit dan bij de BAP, dus de belastinggebeuren op het eiland. Ja, en daar zit ook bij de Chata en zit ook bij de CTB. En samen met de Kasha praten we niet over dit probleem wat we hebben. Maar we praten niet alleen, we zijn ook bezig om te kijken van hoe dit opgelost kan worden en welke wegen daarvoor bewandeld moeten worden. Zo moeilijk is dat toch niet? Je weet precies wie zich aanbiedt en de overheid kan ze aanmelden en zeggen van joh, je moet alles goed regelen, anders dan moet je stoppen. Ja, in onze ogen is het ook niet echt moeilijk. Alleen ja, de overheid heeft natuurlijk wel volgens bepaalde regels dat ze dingen moeten doen. Maar je kan alles terugvinden. Ik bedoel, stel op durf te vragen, heel simpel. Ik wil duikles. Precies. En wie biedt zich aan? Er komt een lijst van 100 man. Daar zitten duikscholen bij, maar er zitten ook individuele personen bij. En als je met die lijst gaat beginnen, dan kom je al een heel eind. En dan hoef je alleen maar te kijken. Zijn ze aangesloten bij Kamer van Koophandel? Hebben ze een CRIP-nummer? Dat kan de belasting zelf doen. Hebben ze geen CRIP-nummer? Schrijf je ze aan. En daarna is het simpel. Leg beslag op de spullen. Weet ik veel wat je kan doen om te voorkomen dat het geld wat zij moeten betalen ook nog eens een keer wegsluist. Want er ligt gewoon heel veel geld op straat op deze manier. Er is onlangs een belastingverdrag getekend tussen Curaçao en Malta. Dat gebeurde door minister van Financiën Javier Silvania, die benadrukte dat dit een belangrijke stap is, omdat op basis van dit belastingverdrag er meerdere verdragen met andere landen kunnen worden gesloten. We vroegen aan John Jacobs, directeur van de Kamer van Koophandel, wat het eigenlijk is, zo'n belastingverdrag, maar ook wat het voor Curaçao betekent. Het is een normaal verschijnsel. Alleen ja, we zijn een relatief kleine markt. Dus niet heel veel in trek. Maar daar moeten we van alles aan doen om wel in de picture te blijven. Wij staan niet vooraan de rij voor andere landen, maar als we de zaken goed regelen, dan zijn we wel een interessante markt. Nou ja, inderdaad. Kijk, wij hebben hier decennia lang een hele goede infrastructuur opgebouwd van internationale financiële dienstverlening. Je zou dat voor kunnen zetten, dat op niveau verlenen van diensten. Dat kan ook voldoende aanzuigingskracht hebben om gebruik te kunnen maken van bepaalde fiscale afspraken. Daar moeten we mee verder gaan. Nou ja, het is in ieder geval een sector die hoogproductief is, bijdraagt aan belastingopbrengsten en premies. Dus ja, ik zou zeggen van wel, ja.
John Jacobs, de directeur van de Kamer van Koophandel, over het belang van belastingverdragen. We spraken ook met de voorzitter van de Kamer van Koophandel, Billy Jonkeer. Want Curaçao wil belastingverdragen afsluiten, maar er zitten andere landen daar ook op te wachten. We vroegen hem met welke landen het belangrijk is om op korte termijn een belastingverdrag te sluiten. Jonkeer, er is net gesproken over een belastingverdrag, onder meer met Malta. Dat is belangrijk voor Curaçao, maar met welke andere landen is het nog meer belangrijk om een verdrag te sluiten? Ik denk de landen zoals Colombia, Brazil, Panama, landen die in onze omgeving, denk ik, heel belangrijk is. Je ziet dat er is interesse uit Colombia om hier business te doen. Maar ze willen wel, als je een verdrag had, zal het vlugger, beter gaan, laat maar het zo zeggen. Ja. Voor ons is het heel belangrijk, die landen in onze omgeving. Maar is dat nou moeilijk? Want we zijn een mooi land, maar we zijn geen groot land. Dan bellen we naar Rio de Janeiro en dan staan we vooraan in de rij, of niet? Nee, dat is het probleem. We zijn te klein voor die landen. En daarom zeggen wij als Kamer, we moeten proberen zoveel mogelijk het samen met Nederland te doen. Wanneer Nederland bezig is om met een nieuwe verdrag te komen met Colombia om idee te geven, het zal goed zijn als we samen met hun dat kunnen doen en dan gaan we mee met hun in die verdrag. Dat is hier gebeurd met Colombia. Hopelijk kunnen we het wel meedoen aan die verdrag. Dat moeten we zien. En ook dat het goed is voor het eiland. Maar als we praten over Brazilië en andere grote landen, dan moeten we samen met Nederland doen. Anders krijgen we het niet voor elkaar, denk ik. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze nieuwe aflevering van Nieuws in het Nederlands. We zitten in een nieuw jasje, we zitten in een nieuwe studio en we blijven u het belangrijkste nieuws aanbieden. Dat betekent 7 belangrijke berichten over Curaçao en de omringende eilanden en daarnaast meer duiding, achtergrond en interviews. We hopen dat u ervan heeft genoten. Wij blijven u het nieuws aanbieden en we hopen dat u blijft kijken. Fijne dag verder.